En dat vind ik sowieso heel knap als mensen met wat voor hersenziekte dan ook lukt om het leven aan te grijpen en door te gaan. Ja, dementie komt heel veel voor in Nederland. Er zijn zo'n 290.000 mensen die lijden aan de ziekte. En dat is misschien wel goed voor de omgeving, maar voor iedereen. Om vooral naar de persoon te kijken. Wat minder naar de ziekte te kijken, maar vooral te kijken wat vond die persoon altijd leuk. En kunnen we dat zo lang mogelijk volhouden met hem. Juist omdat ik deze rol ga spelen, denk ik heel veel aan mijn vader. En voelt hij heel dichtbij. Dus het is allemaal heel toevallig hoe dat allemaal is samengekomen, maar dat voelt voor mij heel rijk. Ja. Ja. Hoe moeten we daar mee dealen met zijn stress, zijn spanning? En ja, eigenlijk wat wij vooral gemerkt hebben is kalmeren. Zoveel mogelijk vertrouwde dingen en ook hem lekker laten praten over het verleden bijvoorbeeld. Ja. Ja. Dus daar is Alzheimer Nederland ook heel erg mee bezig om te kijken, kunnen we die ziekte uiteindelijk stoppen, zoveel mogelijk remmen? Hij hield zijn humor. Ja. En dat is ook wel leuk, want dat zie je in Hendrik Groen op weg naar de eindstreep ook echt heel erg terugkomen. Ja. Want Hendrik Groen blijft zichzelf, ondanks die vergeetachtigheid. Ja. Maar dat hij die lichtpuntjes blijft aangrijpen, want je moet namelijk wel door. Ja.